Dit beeld zal de komende jaren vaker in Friesland te zien wezen. 110 meter lange skippen vol containers. Het bedrijf MCS had de terminal in de Oude Kleer. In totaal worden eerst 18.000 containers in het jaar vervierd en de bedoeling is uiteindelijk 24.000. De container stromen rond hier altijd al, alleen die waren voorheen al bij spoor voert. En wij hebben nu onbeen om dat in ieder geval voor het wetter te doen. En dus wij hebben dat contract verleden hier van Friesland Campina afsluiten. En dat is een van de redenen om hier die terminal in te richten en in gebruik te nemen. De haven is ongepast zodat de grote skippen direct draaien kunnen. En verleden week is de grote kraan van 22 meter hoog opgebouwd. Die kan 40 ton tillen. Al met al een hele vooruitgang. Het voordeel ten opzichte van sporen bent eigenlijk feitelijk ten opzichte van de dik is natuurlijk vrij logisch. Hoor. Wij nemen hier per keer 100 containers mee en als iets 100 vrachthouders op het dik is eigenlijk net met de Dwaasjenburg. Het voordeel ten opzichte van sporen is dat wij iets wat milieuvriendelijker nog vervoer. We hebben ongeveer een 28% CO2-besparing voor Friesland Campina realiseerd op deze manier. Dat is een van de redenen. En de andere reden is de flexibiliteit van binnenvaart. Ik gewoon groter op spoor. Er wordt onder oren een roege koffie van DE vervierd. Maar de grootste klant is Friesland Campina met 15.000 containers condens of koffiemelken in het dier. De klant is op tuin. Eindelijk is de terminal klaar. En dat betekent, je ziet de beweging hier op de achtergrond, dat we onze containers vanuit de fabriek Leeuwarden hier op de terminal kunnen neerzetten. En dat ze hier dus op een schepen naar Rotterdam toe gaan. Deze schepen meren in Rotterdam af bij de terminals en diverse terminals in Rotterdam. Waar uiteindelijk de containers op zeeschepen gaan naar over de hele wereld. Ja. Dus geweldig. Nou, dat is hectisch hè, wat er hier nou gebeurt. Dan liefst Rotterdam hoor. Ja, absoluut. Gelukkig wel. Veel aanvoer en ook weer veel afvoer. Dus heel goed dat het op deze manier in beweging wordt gezet.